Wat had de Waddeilanden nou eens om Den Haag? Er komen te min vrouwen in de media. En wat maakt de EU want in de grutmacht Amerika? De Frieske Wieken, met Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Zij komt op voor de minderheidstalen zoals het Friesk in het Europees Parlement en biedt haar als een gediekste tijger in verskate dossiers vast. Raquel Garcia Hermida van der Wallen. De volgende stelling voor jou. Er binnen te min vrouwen in de media. Ja. Absoluut. Hij scoorde deze week on bij het Waad-diner, want hij hier deze week werkt geen vergadering in de steden. Us journalistieke luis in de pels, Onno Valkena. Onno, de kokkels en de kanalen die wien heerlijk, maar de Waddeilanden gaan net vol onder Den Haag. Dat zal de tijd leren. Deze man uit Nijenwier had als NRC Tweede Kamerlid het waard in zijn pakket. Maar hij vreeg hem vriendenwieke wol hut op. Oh, wat ben ik hier in godsnaam aan het doen? Aantje Soeboer, ik voor jou de volgende stelling. De Waddeilanden worden te minst type. Eens. Dit binnen mijn gasten en dit weer de Frieske Wieken. De stroomkabel van de wienparken op de Noordzee naar de Eemshaven kan het beste onder Skimo's eeg online worden. Wij zijn er natuurlijk totaal niet blij mee, dat zult u begrijpen. Want wij maken ons natuurlijk wel zorgen hoe dit gaat gebeuren. Het is schandalig dat zo het plaatselijk belang de eendracht hoe de vernielings- en stellerij van de Boatesta stellen bij de Spoekenplas in Noordwouden. Ja, dat is toch diep triest. Wat levert dat op? Dat levert haast niks op. Frieske gemeentes verdienen hield meer aan het betellen parkeren. De inkomsten gaan gemiddeld met zo'n 4% omheeg. Moeten overal betalen. Vergeleken bij het westen waar wij oorspronkelijk vandaan komen is dit goedkoop. GroenLinks, Partij van de Arbeid, stelt voor om grutte veerboten naar het Ameloon alleen nog bij heeg wetter varen te litten en het personenvervoer via er mooi lietsere boten te regelen. Ik doe dit omdat het is niet 11:55, het is echt 11:05. De natuur die zit niet aan tafel, dus er moet iemand voor opkomen en dat doe ik en dat blijf ik doen met de mensen. Ja, de emoties bij het waarddebat. Welkom, alweer aan tafel. De eerste vraag, Raquel Garcia Hermida van der Wallen. Wat versiert jou deze week en waarom? Nou, een matig vijfje. Omdat helaas Alt-Beppe is overleden vorige week. Alt-Beppe, dus ja. Dat laat een stempel achter. Dat kan ik me goed voorstellen, ja. Condoleerd. Dus dat, de heid van... De mem van jouw man? De oma van oma, mijn man. sorry. Van mijn man. Ja. Onno, wat versiert voor jou zo deze week en waarom? Een zonnenheel. Wie een peerband ziek, maar die ben weer beter. Dus dat is natuurlijk altijd mooi. En ja, begin van de week wel een paar mooie nijsdagen belibben. Dus kom in. Ja, daar komen we haast nog wat op. Soeboer, mooi dat jou er binnen. Ja, dank u wel. Ja, dezelfde vraag denk ik, of net? Ja, absoluut. Ja, nou ja, dan doen we een 5. Maar net omdat ik een pessimist ben, maar omdat we op jouw wijs ben. Want we hadden 2 debatten hoe de regio en hoe het waard. Ja. En ja, daar hebben we voor beide een 2 minuten debat onvregen. En daar kunnen we nog moosjes en alles inchecken. Dus dat we dat horen, dan zal ik goed gaan. Dan het zingen, als alles oornomen is. Maar ja, we zijn op jouw wijs. Dus een 5 dan maar. Dat is dus net een goede week. Nou, het was een hele goede week. Alleen we moeten nog zien hoe het aanrent. Het kan nog goed aanrennen. Het kan nog goed aanrennen. En dan moeten we in retro-perspectief de weekend agressiever aan. We hadden er gewoon. En dan hoop ik dat het zien wordt. Oké, daar komen we haast nog op onder andere motie die ik in hebben. Maar eerst eventjes naar Raquel. We gaan spelen net dat ik doos is, hè? Dat we doden. Ja, zeker. Best nomineren voor Vrouw in de Media Award. Ja. Gefeliciteerd. Dankjewel. Applaus. Ja. Bedankt, heel eervol. De spotvraag is dan hoe viel die? Ja, ik vind het altijd een beetje onwennig en ongemakkelijk eigenlijk. Maar het is natuurlijk een grote eer. En zeker omdat ik genomineerd ben door de Friese jury. Dus ik ben genomineerd als vertegenwoordiger van Friesland. Ja. En dat voelt voor mij dubbel bijzonder natuurlijk. Dus hier staat een trotse Friesin. Maar zulke prijzen, ik vind het nog altijd een beetje ongemakkelijk of zo. Maar is dan niet net nederig dan? Of dat wel? Nee, het is belangrijk, hè? Want de prijs is in het leven geroepen omdat er te weinig vrouwen in de media verschijnen. Zowel op televisie met name en radio. Dus dat willen we verbeteren. En als dit een bijdrage eraan levert, dan ben ik dan wel heel blij en trots. Ja, of zo boer ik graag een award voor man in de media hebben dan? Nou, ik zou in ieder geval net de award voor vrouw in de media winnen willen. Dus dat is duidelijk. Maar ja, goed. Ja,
Ik had de cijfers net paraat. Ik ben net aan het turven elke keer dat ik hier op televisie zie van is het een vrouw of een man. Had je een idee daarvan? Nee, ik had geen idee van. Maar ja, ik wil. Nou, gokkers. Laten we beginnen maar van alle mensen die een expertrol in nice-items hebben. Hoeveel? Dat is het. Nou, bijvoorbeeld, ja. De verschillende cijfers namelijk en ik doe talkshows hebben, hè. Maar, expertrol. Ja, maar daar werd gewoon een gok, hè. Dus nergens op funderen, 60-40. Nee, het is 26% is dan als expertrol. En qua talkshowgasten is het dan 34% een vrouw. Oké. En waar zelf ik nog even onderzoek die bij de Frieske Wieken. Ja. 29% komen wij op. Nou, ik ben net een voorstander van quota of zo, maar het is zo gewoon goed dat die in ballons is. Ja, daar weet het al helemaal eens, denk ik. Ja, maar ik vind ik als journalist dat je wel eens meer moeite doen willen om een vrouw voor de camera te krijgen als om een man. Ik heb wel eens bij een ondernemers-RP West, maar een vrouw die het prima haar wut, dwaan koelen en doet het op een kamer. Ja, dus komen ze haar man naar voren. Ik zie, want het streven van u is om dat 50-50 te krijgen. En als alle vrouwen die we u doorgaan in jas zijn hier, dan winnen we haast op 50% al aan de kant. Heb je daar een idee van hoe dat kan? Ja, zeker. Kijk, vrouwen zijn minder snel in ja zeggen tegen zulke vragen. En daar zit een stukje onzekerheid in. Heel erg vrouw-eigen. Op de een of de andere manier, en dat toont onderzoek aan. Vrouwen willen altijd heel erg zeker zijn van hun zaak, voordat wij aandurven om iets over wat dan ook te vinden. En dat zie je in de politiek, maar ook buiten de politiek. En dat zie je dus ook in de media. Maar wat er ook speelt, is dat wij, vrouwen en mannen, als wij ons een persoon met gezag of een deskundige inbeelden, dan komen we heel snel bij een witte man van een bepaalde leeftijd uit. En dat is de manier waarop wij gesocialiseerd zijn, waarop wij opgevoed zijn. De beelden die wij in de media zien, dus dat voorbeeldfunctie. Ja, en dat is heel hardnekkig. Dus dat is lastig op te lossen. En daarom is het zo belangrijk dat er zo'n prijs is, een award is, om hier aandacht voor te vragen. Ook zodat vrouwen steeds meer, rolmodellen, dat vind ik echt een groot woord, maar dat zij meer gerepresenteerd voelen in de media, waardoor je denkt, hé, als die het kan, dan kan ik het ook. Kun ik stemmen eigenlijk? Ja, zeker. Ja? Waar het daar? Vrouwindemedia.nl. Zo, en heb je een idee wat de concurrenten binnen? Ja, zeker. De rest van de genomineerden zijn ook bekendgemaakt. Er zit een echt fantastische vrouw tussen. Een raadslid van eigen partij, D66 in Groningen. Tuurlijk, maar zij is echt een talent. Jonge vrouw, ook met een multiculturele achtergrond. Zij weet ontzettend veel over cultuur, zeker op lokaal niveau. Ik heb hier nog eens Rianne Letschet, Rijmke Groothuizen, Nora Akasjaar, Karel Rok. Nou, ik neem maar even een peer. Hebben we al bekend die het zien kan binnen? Ik ben daar niet koers net, maar ja, dat laat de baas van de Universiteit Limburg bij Gelix. Ja. En ik geloof dat ik de baas van de Nederlandse politie erbij zit. Dus er zitten binnen wel een peer stevige concurrenten. Zeker. Ja. En dat maakt het ook, zo'n gezelschap maakt het natuurlijk nog eervoller. Mooi. Vrouwenindemedia.nl, we zullen het net weten. Onno, nou komt ie. Wat is het Minority Safe Pack? Minority Safe Pack Initiative, dat weer een Europees burgerinitiatief in het jaar 2000. Dus is al even in. Dus er ben de rondom in Europa, ik in Friesland, maar ik in Hongarije en in Spanje ben handtekeningen samelen voor een initiatief om ervoor te zorgen dat minderheidstalen toch de Europese Unie beter stiepen worden. En ik gewoon opgenomen worden in het werkprogramma van de Europese Unie. Want de Europese Unie had op dit stuit net een echt beleid als het gaat op het met van minderheidstalen. Wielst de Rie van Europa, dat is dus een Europees instituut, dat is ouder en grutter, maar meer lidstaten, die had het al heel lang vol. Dus het is eigenlijk een beetje een zwart gat in het programma van de Europese Unie. Oké. Nou, die handtekening. Soeber had dat een goede uitlijn? Ja, ik loop dat op aan. Ja, we stappen het in. Nou ja, we proberen dit een beetje behapbaar te maken. Raquel, wat betekent de intergroep van minderheden? Nou, het is een soort van informele bijeenkomst of groep van Europarlementariërs, van collega's van mij. Die heel veel geven om minderheden, regionale minderheden en minderheidstalen binnen de Europese Unie. En wij werken samen vanuit verschillende partijen of politieke fracties om dit onderwerp hoger op de agenda te krijgen. Oké, nou jij de meesten die zitten hier naar de Sjen of de Lustrien, die jij de Minority Safe Pack en de intergroep van minderheden. Wat hebben wij hier als Fries nou aan? Nou,
als wij het voor elkaar krijgen dat er officiële erkenning komt voor minderheidstalen binnen de Europese Unie, niet de Raad van Europa zoals ons zo mooi en duidelijk uitlegde, maar binnen de Europese Unie, dan is het veel makkelijker om bijvoorbeeld Europese fondsen te kunnen inzetten en besteden aan de bescherming en promotie van het Fries. Dat betekent dat onze kinderen misschien op school beter Fries-programma's hebben. Dat de culturele instellingen die zich voor het Fries inzetten, beter gefinancierd worden. Het Bureau voor Lidse Talen, die werd oorspronkelijk gefinancierd door de Europese Unie. En dat heeft, door de Europese gelden. En dat heeft enorm veel betekend voor kennis van en promotie van het Fries. En ik denk dat voor de Friese... Maar de Europese Unie is er op een bepaald moment mee ophouden. Omdat er een paar lidstaten die voeren dat net meer. Dus het Europese WARG-initiatief had een heel soort handtekeningen hellen. Maar ik stiepen terug het Europees Parlement. Maar doet het dossier bij de lidstatenkamer, bij de bijeenkomsten van regeringsleiders, door die zijn. Nee, willen we net. Komen ze in de EU te goed genoeg op voor het Fries in de minderheidstalen? Nee, ik denk het net. Tenminste, de voest is net stevig genoeg. En dat merkt. En het Fries is één ding. Er ben ik nog meer regionale talen en talen van minderheden die het echt een legere beschermingsstatus had dan het Fries. Het eigenlijk nog wat ingewikkelder te maken onder part 12 van het Hongerfestival. Ook dat vind ik wichtige talen om voorop te komen. Ik ken een heel soort initiatieven. Maar die komen eigenlijk min van de groen, omdat er in de Europese verbond weinig mogelijkheden binnen. Dus die ben oerleveren om eigenlijk de gemeenten of de provincies of het Rijk. En ik ga al de weken in de commissievergadering regio's echt nog pleiten voor een initiatief om vanuit het Rijk dit soort initiatieven mogelijk te maken. Maar ja, stiepen in de Europese verbond zou daarvoor volle beter kennen en ik beter met het. Hartelijk. Jazeker. Ik ben heel blij dat de collega's van NSC zich hiervoor willen inzetten. Kunnen we ook gebruiken in het Europees Parlement trouwens. Dus misschien even een berichtje. Ik link die even aan Dirk. Ja, Dirk ken ik wel goed. Dirk Grooting, de collega van NSC. Dirk, bedankt. Dirk, bedankt. Het is ook belangrijk natuurlijk voor het beschermen van andere rechten. Niet alleen de rechten op onderwijs, maar ook bijvoorbeeld rechten om het Fries te praten in de rechtszaal. Want stel dat dit erkend wordt als Europese taal, officieel regionale taal in Europa, dan kunnen we ook bij de Europese Commissie gaan aankloppen als de Nederlandse staat, als het Rijk, zich niet aanhoudt aan de afspraken die wij met elkaar hebben gemaakt op het gebied van gebruik van het Fries in de justitie. En dat is nou een van de problemen. Hè? Want er komen echt adviezen die we dan onder het Rijk doen, hoe we omgaan met die taal op dit moment. Nou, die liegen er net om. Hè. Vaak krijgen ze een soort herstelopdracht of maakt er een tosje bij. Zeker altijd hoe het onderwijs gaat. Daar heb ik wel wat voorbeelden bij. En om de rugbank. En de rugbank. En dan blijft toch een concrete actie uit. Omdat dus die voest net stevig genoeg is. Dus dat wordt net genoeg field. Maar het probleem is nou dat het VVLien kwamen er dus een heel soort handtekeningen op het kleed. Toen had het Europees Parlement zijn. Wij staan erachter. Wij willen dat er wat gebeurt. En toen zei dus bij eindbesluit de Europese Commissie en de regeringsleiders zijn van het domme net. We zijn nou 4 verder. Hoe wil je hem er nou verzwagen dat er nou wel wat gebeurt? Ja, ten eerste is het heel goed dat jij dit aanstipt. Want het is inderdaad ook een democratisch tekort van de Europese Unie. Dat wij hebben de burgerinitiatieven om een heel goed reden bedacht. En wat wij zien is dat de Europese Unie en de lidstaten vaker dan niet die totaal negeren. Dus dat vind ik vanuit dat perspectief echt een probleem. Laatste punt. En het laatste punt is, wij hebben vragen gesteld aan de Europese Commissie van, wat gaan jullie doen? Nu is er een nieuwe commissie. En welke acties gaan jullie ondernemen om het mandaat of de wensen van het Europees Parlement als vertegenwoordiger van het Europese volk invulling aan te geven? Wij wachten nog op de vragen. De vragen waren gesteld in de zomer. Daar kwamen totaal nietszeggende antwoorden op. Duurt lang. Dus ik heb de vragen weer gesteld. Goed zo, vasthouden. Het is feestjoerd. Net alleen nog omdat Raquel nominair is. Want weet u waarom het nog meer feest is, Joert? 23 juli. Verdrag van Maastricht? Ja, verdrag van Maastricht. 23 juli is eigenlijk de EU oprochten. Het verdrag van Maastricht is toen tekend. Nou, Lokweeske. En dan hebben we de euro om te tankje. Interne markt. Ben je een beetje emotioneel? Merk je dat nou, Soeboer? Ik had super een brok in de Ja, ik merk het al. Ja, oké. Nou is het de vraag of het misschien net een nijverdrag komen mat. Want sinds 2009, het verdrag van Lissabon, is er net nog weer op een verdrag tekenen. En Raquel, doofiest, het is tijd van een nijverdrag. Maar waarom?
Om meerdere redenen. Je zegt het heel goed. De laatste keer wij de Europese verdragen, dat zijn de basiswetten die gelden in de Europese Unie, in onder andere onze rechten beschermen, zijn in 2009 aangepast. Nou, het begint een beetje als een soort van puber te voelen. Die past niet helemaal bij die tijd. Er is heel veel conflict, want wij hebben regels gemaakt voor de toekomst van 2009. Maar intussen, voor de wereld van 2009, maar intussen leven we in een hele andere werkelijkheid. Maar waarom we dan een verdrag hebben, erin, zoals het erin te kleren? Nou ja, kijk, als je de situatie in Amerika neemt, de situatie met Donald Trump. Wat wij nu zien is dat wij onvoldoende snel en onvoldoende krachtig kunnen reageren op de laatste gekke maatregel van Trump. Omdat de besluitvorming in de Europese Unie heel langzaam gaat. Omdat alle lidstaten, alle 27, voor de meeste grote vraagstukken eens met elkaar moeten zijn. Hè? Dat heet unanimiteit. Ja. Dat is zo omdat het verdrag dat zo verplicht. Dus als het Lietse Maltatje in is, dan keert het al je net terug. Precies. Of Orbán. Daar wil ik naartoe. Wij zien nu dat wij bijvoorbeeld de sancties tegen Rusland vaak niet snel genoeg kunnen invoeren, omdat Orbán dwars gaat liggen. En dan moet hij gewoon een toiletstop gaan doen. Wat zijn dan de concrete dingen die het oors moeten doen? Wat zoest er concreet in verhoren willen? Nou, wij moeten sowieso van die unanimiteit af. Want wij kunnen het niet hebben dat zo'n Orbán, of straks iemand anders in Slowakije of weet ik veel waar, dat zij de boel helemaal gijzelen. En dat is wat nu gebeurt. En dat zie je straks als wij een handelsoorlog krijgen. Jij gaat het zien. Het zal heel lastig worden om tijdig en krachtig genoeg te reageren, omdat wij eerst door de hele molen van besluitvorming binnen de Europese Unie moeten, om iedereen unaniem voor een bepaalde besluit te krijgen. Denk je dat een goede zaak zo moet? Ja, ik moet eerlijk zeggen, de processen, de besluitvormingsprocessen, daar zit ik net genoeg in om daar een inhoudelijk antwoord op te jan. Maar ik hink altijd wel op twee gedachten dat het door de Europese Unie gaat. Aan de ene kant wil we zo vol als mogelijk mijl kunnen doen. En ik denk dat het echt goed is. Maar er ben ik een heel soort zaken waarvan ik denk, ja, dat moeten we echt als longen wel horen. Ik zou bijvoorbeeld net een voorstander wijzen van een compleet een Europees leger of dat soort zaken. Hè. Dus ik vind juist ik wil de autonomie van de lidstaten heel belangrijk. En ja, dat is wat de spanningsveld, dat begrijp ik. Ja, en het hoeft niet alles of niks te zijn, maar wij vinden wel dat op bepaalde punten wij heel snel meters moeten maken met het aanpassen van die besluitvorming, omdat het ons belemmert. En letterlijk, het kan ons miljarden kosten en heel veel banen kosten als wij bijvoorbeeld vanwege, nogmaals, het feit dat iedereen het met elkaar eens met elkaar moet zijn, dat wij niet snel genoeg onze concurrentiekracht kunnen versterken. Of nogmaals, een tegenspraak te bieden. Het kan wezen dat wij dat als Fries dan een keer de portemonnee viel gaan, als dat net meer dat sowieso, als er een oorlogs. Dus daar zit mijn twijfel. Aan de ene kant zeg ik, ja, je moet slagvaardig wijzen. Aan de andere kant, dat het resulteert in schuldenunies en andere dingen. Ja, daar zou ik net de voorstander van wijzen. Dus ik viel daar wel wat spanning op zitten. Ja, ik begrijp vanuit het perspectief van NSC, ja. De nummer 1 van Europa, dat is Ursula von der Leyen. Dat is, als je het wat minder vriendelijk omschreeuwen, net keer een bureaucraten. Ja, is dat wel hoorbaar om positie te nemen in een Amerika, in een China? Ken het net wat democratischer? Ja, zeker. Fijn dat je dat vraagt, want wij dat wil kiezen... D66 wel, denk ik. Nou, dat wil D66 zeker. Want kijk, en ik denk dat alle democraten zich daarin kunnen vinden. Het is een beetje raar dat de meest machtigste persoon binnen de Europese Unie onverkozen is. Of niet rechtstreeks door Europeanen. Dus dat is Ursula von der Leyen. Dus daar zouden we het verdrag ook voor moeten aanpassen. Zodat alle Europeanen de voorzitter van de Europese Commissie kunnen verkiezen. Ik denk dat de meeste Friezen dat een heel goede verandering zouden vinden. Als je nou in het Europese parlement zit, ken je nog steeds dat je het echt drok hebben? Dat het echt, ik ging ergens naar daar. Deze vraag leidt ergens naar daar. Maar ga je dan echt, drok?
Hoe short je tijd er dan ongeveer uit? Ik kon net precies, maar... Het is wel heel druk en het begint nu drukker te worden, omdat nu hebben we eindelijk een nieuwe commissie. De commissie gaat aan de slag, die gaan wetsvoorstellen indienen en dan moeten wij als Europees Parlement natuurlijk aan de bak. Maar elke week is in de wol een stuk of hoeveel onderwerpen op agenda van jou? Afhankelijk van de week vind ik het een beetje lastig, maar sowieso onderwerpen op mijn 3 hoofdthema's. Dat is justitie en burgerlijke vrijheden. Dat zijn fundamentele rechten bijvoorbeeld. Op gebied van regionaal beleid en op gebied van vrouwenrechten en gendergelijkheid. Dus elke week heb ik met uiteenlopende onderwerpen rondom die thema's. Dus meer dan een fulltime baan, merk ik wel. Maar hoe werkt dat in de Friese steden eigenlijk, Onno? Nou, ik kreeg de laatste tijd de indruk dat Provinciale Steden een beetje in een wintersliep zitten. Want ze hadden stedengekomsten van deze mannen is skrast vanwege gebrek aan punten. Want heel februari geen steden. Dus dus dat is tussen eind januari en eind maart binnen geen plenaire gekomsten van Provinciale Steden. En het is nog maar de vraag of de gekomsten van maart wel teruggaat. Want daar is nog maar 1 punt veroormeld. En het stik dat erbij het is ik nog net onleveren. Dus dat hing maar hoe kan dat dan? Ja, dat had denk ik met verschillende zaken te maken. Je kan constateren dat dus het college van deputaire steden net al te productief is als het gaat om het onleveren van stikken. Ik maak dat ik mij op het wekelijkse passen peteer van de provincie. Dat zijn vaak hele kwatte besluitenlistjes die je krijgt. Die je eerder verwacht je in een simmerreces als midden in de winter. Want je zegt dus dat de politiek een heel soort terrein is. Zeker in Den Haag. Daar ben ik meer dan genoeg problemen in Friesland. Denk maar om de pasmelders. Of het smarge wetter. Of, er ben genoeg onderwerpen. Soebel wordt vieren van. Ja, ik vind het nu van te jaren. Ik hield het net goed voor de bril. Maar had ik dit vergelijkje maar wat wij bedenken hadden, dan klinkt het als een soort vakantie eigenlijk. En de steden kan natuurlijk ook zelf zaken agenderen. Dus hoe net achter oer zit nog geen het college van deputaire steden ze niks voorskwatteld. Ze kennen ook zelf zeggen van we hebben nou problemen. Nou ja, wentebouw zo'n je er rond afvoegen kennen. Dus scroll vast even op. Het zit alleen industrial je mooi. Ja, nee, heel goed. Dus wentebouw, maar we hebben eigenlijk een groot probleem. Maar vrijwilligers die graag wat organiseren, wel dit in regeldruk onrennen, ook vanuit provincies die het eigenlijk smachten om hulpen te worden daarmee. Dus nog eentje erbij? De wetter waar kijk we zijn is op zich wel een wetter. Wetter. En waterkwaliteit. Waterkwaliteit, de kaderrichtlijn wetter. Heb je ook nog punten die je graag agenderen worden bij de Friese steden? Kunnen we die nou, ze luisteren al je mooi. Ik vind deze onderwerpen wel belangrijk. En ook cultuurbeleid vind ik ontzettend belangrijk. Want daar hebben dat is de regering net van een cultuurbeleid. Dus dat is zeker wel, hè. En het Fries komt er wel op. Ik bedoel, daar kun je nooit genoeg over praten. Zo moeilijk is het eigenlijk net, Onno. Nee, dus misschien wat wij gewoon als je draaien de agenda. Maar gewoon even. Lijkt me gezellig. Leidelijke waar je dan vergadert de agendacommissie van Provinciale Steden weer. Dus dan had het te roer van Westen toe Hassel in maart. En hoe de agenda voor de komende tijd eruit zit. Misschien wat er een stenogram van dit programma even in. De Friese wieken agendeert de steden. Ja, maar staat dat nou liekt zit er op dit stuit neert of haast neert op de agenda. En dan moeten ze in juni en juli weer dagen en nachten achter maar toch vergaderen. Dan is ze daar richting het Belgische parlement dat ze krijgt 40 uur achter waar vergaderen houden. Voordat wij naar die 40 uur dat daar in die discussie wil week sjoggen dan had ik net dan. Soebo je gewoon vrienden wieken feirel. Leven daar even eens in. Ik vraag me gewoon af, wat ben ik hier in godsnaam aan het doen? Waarom zit ik hier? Waarom voeren we deze debat? U zegt het is het belangrijkste debat van het jaar, zegt u. Maar u weigert gewoon een motie uit te voeren. Klopt dat ja of nee? Je bent boos. Ja, boos is een groot woord. Maar ik weet er wel een beetje kleer mee. Waar ben je geen kleer mee? Nou, dit is een opeenstapeling van moosjes die net uitvierd waren. Dit wie een debat, dat ging over de onderwijsregio's. Je bent zelf ook artmaster. Ja, en dit is eigenlijk een soort vehikel wat optuurd wordt om gearworking tussen squallen te verplichten. Hè? En ik vind dat je dat soort dingen nooit verplicht maakt. Dus maar misschien even uitlezen nog wat het ja, dus wat ook is dat dan bestuurders van squallen bij elkaar komen om dan mij elkaar iets op te turen, een soort van vergadercircus. En dan komt ook nog hier van het ministerie bij, die gaat dat dan al eens stimuleren en die gaat mij ze mij praten, een soort procesbegeleider van de uitvoeringseenheid van het Rijk. En die komt er dan bij en dan moet ze met elkaar praten en dan governance opturen. En dan krijgen ze dus yield wat squallen van professionalisering of strategisch HRM. Dat wordt dan uit die squallen hellen en dat komt dan in die onderwijsregio. Als ze dat net kwijt kennen, dan met het waarom. Dus wist de wordt gewoon waanzin. Ja.
En er wordt gewoon een vehikel optuigen om iets nobels te doen. Hè? Waarom brengen van het docententekort? Iets hartstikke goeds, maar toch net op deze manier. En een heel soort squal die zeggen, we werken eigenlijk al geer. Dit hebben wij helemaal net nodig. Nou, dat vind ik dus ek. Dus ik vind stimuleren van geerwerking zeker, maar alleen net een verplichting worden. Houd het yield gewoon bij de squallen, daar werd het jet. Okay. En eigenlijk is dat wat ik zijn had in deze minister, of in deze staatssecretaris, in de vorm van een moosje. Ja. En die moosje, die is toch een grote meerderheid oornaam, waar ik 3 coalitiepartijen bij zie. 3 van de fjouwer. En de minister, het kost hem 4 interrupties om boven de tafel te krijgen. En dat ze hem gewoon net uitvoeren wil. Nee, ze onderraadt hem en ze willen hem net uitvoeren. Ja, intussen hebben we een parteerhoorn en gloort er hoop aan de horizon. Dus we zullen het zien. Want? Ze had zijn dat ze de nation en dat ze mijn voorstel mijn kont op commercieel. En daarmee ik zei dat ik het wel of net goed genoeg vind. Nou, dat geven mij meidje. En ik heb wel een voorgevoel, maar ik jou had het voordeel van de twijfel. Dus de secretaris Riella Paul hebben we ja, en best, ik vind gewoon, en het is net de eerste moosje. Er ben meerdere moosjes van ik zei van ja, dit is net zat ik eigenlijk hoe dat die moosje uitvierd waren. En al die moosjes bij elkaar, want ik doe net samen iets, binnen een pakket om te sturen op beter onderwijs, op herstel van kwaliteit. Ja. En als je dan vernemen dat stelselmatig moosjes net goed of naar behoren uitvierd worden, net als mij, want ik ben de inzender, ja, op een gegeven moment komt dat dan iets aan debat. Ja. Komt dat dan even naar boven. En in ieder geval, wees ons gewoon eerlijk. Steeds bij de eerste interruptie, Soebor, ik wil je moosje eigenlijk. En ga je nou wel het idee, ben je in godsnaam bij bezig binnen? Nou, ik vind, de Kamer die zit er om de regering te controleren, om zijn opdrachten te gaan. Dat is het hoogste orgaan. We zitten net voor de flauwekul. Dus als mij het grutste, er ben ik moosjes, spreekt uit dit en alle keer prima. Als ze die net uitvoeren willen of naar zijn del lezen wil, best. Alleen wij zitten daar wel om dat parlement, om die regering een kont op te sturen door het parlement. En ja, als je dan stelselmatig zegt, we voeren het net uit of we lezen het naar zijn del, dan staan wij in de onderbroek. Ja, en die frustratie is heel herkenbaar. En ik zie het ook op andere fronten, zowel in de Tweede Kamer, maar ook in het Europees Parlement. Jegens de Europese Commissie heb ik net verteld over de Minority Safepack vragen. En het is echt zo, en dat willen wij ook als D66 heel graag, en daar kunnen we elkaar ook echt heel goed vinden, dat het kabinet moet gewoon meters gaan maken met de verbeteringen in het onderwijs. En wij wachten al heel lang op een concrete pakket aan maatregelen. En die komt maar niet. Nee. Dus ga maar aan de slag. Je financieel wel heel vol, hè, Joet? Nou, op onderwijs in ieder geval denk ik dat we ik in de Kamer van een grut pad wil vinden. Er zijn wel wat verschillen, maar dat is echt goed. Ik vind het wel een opmerkelijke observatie, want ja, Soeboer klonk natuurlijk in de Tweede Kamer als een lid van de oppositie. En jij toch echt bij de coalitiepartij? Nou, ik weet net dat het een lid van de oppositie wie. Ik bedoel, een Ben maar ik wil eens sinds je eigen orde zeggen van kom op. Hè? En dat wie dit meer. Het is net dat ik mezelf in een oppositierol dwingen, maar het is uw taak om sturing te gaan. Ja. En ik als coalitiepartij moet je dat dwangkennen. Zeker dat je in een extra parlementair kabinet zit. Dus ik vind het mijn taak, ik als onderwijskundige, om dat op dat moment te doen. Ja. Ik vind echt dat we een bepaalde kont op maat en dat het een orenkont is dan dat het nota wie. Dan moet je alle instrumenten broeken om bij te sturen. Ja. En dat is wat ik doe. Ben je er klaar voor? Altijd. Een bak mayonaise. Ja, elke week nemen we natuurlijk weer de belangrijkste nijsfeiten van uw app en uw website omroepfriesland.nl terug. Witte jum, en vraag voor je alle draaien. Witte jum, weet je in je buurt een AED vinden kinderen? Zeker. Ja? Ja? Onno? Ja. Even check ik gewoon dan. Bij Dwarpshoes hing het. In Nijwier is dat heel gauw te vinden. Ja. Ja, dat ben je natuurlijk op de basiskwallen. Nou ja, haast fjouwer op het zien Friesen weet er net als er een AED in haar buurt is, wil 93% van de Friesen het vanzelfs eigenlijk wel wichtig vindt dat er in elke woonweek in hinget die 24 uren dijs beschikbaar is. Maar fjouwer op dat zien is ook er eerlijk zijn wel een beetje van. Jumik? Ja, ik schrik altijd wanneer preventieve maatregelen onvoldoende bekend zijn of mensen niet weten waar ze zulke dingen kunnen vinden, inderdaad. En ik ben heel blij dat dat heel vaak gedreven door vrijwilligers is, over vrijwilligersbeleid gesproken. Ja. Als ik naar Gorredijk kijk, wij hebben meer AED's erbij gekregen, omdat iemand die een beroerte had gehad, daarna, zij heeft het wel gelukkig overleefd, en daarna heeft zich voor ingezet. En nu zijn ze in meerdere locaties te vinden. Breng je een bolles eten naar de voedselbank? Nee. Nee? Waarom niet? Ja, omdat ik het opeet. Ik keep je zo vol als dat ik neder ga. En ja, dan bloot er niks oer. Maar het is natuurlijk een heel mooi initiatief dat het er is. Alleen nog, ik vind en dat is de orenkant, ja, je moet ook net
meer keer dan dat je neder gaat, denk ik. De voedselbank stimuleren is een orenvraag. Ik denk dat dat een goed ding is. Ja. Supermarkt. Als ze de acties hebben in de supermarkt, dan kopen we wat altijd. Nou, dat bedoel je. Ja, maar dat is wat anders dan dat je uit je hoes... Nee, niet, ik breng niet een krat met voedsel naar de... Nee, maar dat natuurlijk op beide manieren. Nee, maar dat herken ik. Ja. Ik ga een keer een krispakket naar de voedselbank bracht. Ja. Nou ja, voedselbank jou wordt wel meer iets pakketten aanbieden. En ze zoenen eruit van de hele tijd meer verskate groepen klanten. Om dit te bereiken door de organisatie een oproep om bedrijven om die samelingsacties op te zetten. Nou ja, daar kunnen we het al hier... Daar kunnen we geen tist aan de weg. Nee, zeker niet. Nee, kan wel wat raar uit misschien. Maar ik vond de vraag, wat breng je wel eens eten naar de voedselbank? Net zo van, haal je nou wat in de winkel wat extra en doe je mij aan een actie? Natuurlijk, maar vanuit huis breng ik net eten naar de voedselbank. Nee. Dat weer meer, ik vond de vraag even... Maar dat ken natuurlijk ik. Dat zoek in, hè, maar ik herken wat Raquel zei, wel. Maar om nou vanuit huis wat maar oerbloot of zo, de restjes net... Nou, maar, restjes zijn een beetje raar zijn. Dat bedoel ik. Daar kan mijn antwoord bij. Hey, nog een stukje kibbaak. Ja, ik vond het maar goed. Natuurlijk, acties. Wat ik las vandaag, toevallig in de krant, in de lokale krant, is dat sommige voedselbanken gaan meer naar een supermarktmodel. Om juist dat gevoel van waardigheid ook te geven aan de klanten van de voedselbank. En een beetje het stigma eruit te halen. Ja. Dus ze hebben nu een mooi mini-supermarktje in de voedselbank. Maar dat is goed zo. Ik maak het natuurlijk. Ja. Bussen die te let komen, of ze komen heel dan net. Het is nog een redelijke chaos, maar daarna je bussen via de Q-bus het Rijnt klachten. Daarom gaan we nou op pad om te zien hoe groot nou correct dat probleem is. Even e-mooie. Wat vind je van de Q-bus? Oh, niet goed. Ja, het is verschrikkelijk. Eigenlijk. Jammer. Ja, inderdaad. Ik vind het een beetje een shitprogramma eigenlijk. Ik kom uit Kammergebeuren weg om 20 minuten op mijn eigen bus staan te wachten. Dat vind ik veel te lang. Wat vind je van de Q-bus? Ze komen eigenlijk altijd te laat of ze komen net. Dus ik ben er net heel tevreden door. Ik ben 1 keer een half uur te laat gekomen. Omdat hij gewoon niet kwam opdagen. Echt 3 bussen ook. Dat nou dan net zo best. En waarom dan? Protobussen niet uitvallen, die net op tijd komen, vertraging. Ze komen wel vaak te laat, vind ik. Soms rijden zij gewoon net. Dus ja, dat is wel jammer. Ja, ze zijn nooit op tijd. Al die apparaten met inscannen doen het niet. Komt hij soms niet opdagen, lijn 11? Hij komt soms niet opdagen? Nee. Heeft u dat vaak meegemaakt? Ja, wel een paar keer in de week. Ik heb gehoord dat de tijden nou niet echt... dat ze steeds te laat zijn of zo. Ik weet niet, het gaat minder goed dan die andere bussen. Maar zit de bus wel lekker? Ja, die zit wel lekker. Nou, dat scheelt wel. Ja, en het is altijd wel warm daar. Dat wel, ja, dat wel. En hij is ook lekker skin van binnen. De stoelen zitten prima, ze zijn wel beter. Nou, ze zitten wel lekker, maar ze zijn wel te laat. Nou, ze zitten wel lekker. Dat is dan eigenlijk het enige voordeel als we deze lietse enquêtes. Het is wel een treurige conclusie, hè? Als je dit hier dat het eigenlijk haast alles wat misging keert mis. Heb je daar een verklaring voor, Soeber? Nou, ik had er geen verklaring voor, behalve dat het natuurlijk al in is. En ik hoop ook dat we het er onwijten maken en dat het heel gauw oplost. Maar dat even tijd, Jan. Nou, ik hoop dat het is. Dat het net structureel blijft. Dat het echt even een opstartfase is. Maar ja, daar ben ik haast doorheen, liek het mij. Dus het zou nou echt zo stadig van goed wezen, man. Maar dat misschien niet op dat game zetten? Een concessie om de perier. En om de perier werden dezelfde problemen. En... Ja, dat is het zelf wel afvregen. Als dat systeem doogt. En dat is net alleen voor bussen zo. Nee. Hoe naar de Waadeilanden. Want Onno, deze week weer er een waarddiner, een waardontbijt en een waarddebat. Zo is het, ja. Nou is het even natuurlijk de belangrijkste vraag. Wie het lekker, het waarddiner? En wat haast horen? Het weer heel bijzonder, want de Skilgerkok Flang. Ik wil bekend als Flang Cupido hitter. Ik een prachtige naam vanzelf. Flang in de pan. Ja. Dat is zijn bedrijfsnaam. En hier alle Skilger ingrediënten, mijn naam. En daar gie er in Den Haag gewoon de slag. En het weer om te beginnen weer een sop, mijn krabben, mijn zeevruchten. Soepel zit ik op tafel? Ja, dat hebben we steend op eten, maar inderdaad, ik zit ook op tafel. En het mooie vond ik wel. Op een gegeven moment weer kregen we een koptelefoon op en hier straaien mensen die wat vertelden, de luchten die gingen uit. En er waren 3 mensen die wat vertelden over hun favoriete plak op het water, een boswachter, en nog 2. En daar zit er heel tijd een gerucht bij, zodat het echt even een indruk kreeg van dat water. Echt de mensen die er net alle weken komen. Dat slag ik?
Ja, ik geloof dat goed weer. Maar het wichtigste natuurlijk van zo'n bijeenkomst is de opmaat naar het debat daar. En dat je zaken uitwisselen kan. Dat klopt. Onno, wat wie de belangrijkste conclusies van het waterdebat op Tonsje? Nou, één concrete uitspraak is dat het wat de Kamer uitpraat had, dat ze vaker over het water praten zullen. Oh. Nou, of weer als je problemen oplossen, toch vaker te vergaderen, weet ik net. Maar het jouwt het van de Kamer wel mogelijkheid om druk op de gong van zaken te houden. Steden kinderen een voorbeeld te nemen. Want het gaat over net onbelangrijke zaken. Het gaat onder over de veerbootconcessie. En dat lijkt natuurlijk bijzonder gevoelig. Want op de Fjouwer Frieske Waterland bissen wend om een vertrouwde bedrijven die 14 eerst al jarenlang verzwargen. En het zou erop uitdraaien kennen dat Doekse net langer de concessie had voor Schielge en Vlieland. En ja, daar moeten ze op Schielge daar eens net ontdenken. En ja, de verbinding met Ameland lijkt natuurlijk hier in Dal gevoelig. Want die is al heel lang geregeld in de war. En daar maakt ze eigenlijk te zwaar. Ja, ben je een beetje maar deze conclusie eens? Ja, zeker. Dat de belangrijkste punten wie in het debat? Nou, ik denk dat er wel meer wichtige punten in dat debat. Het is goed dat we vaker over het water praten. Dus je hebt maar 4 minuten om eigenlijk je inbreng in te doen. En dat is gewoon te kwad. Om al die wichtige zaken. Ja, dat is weer. Maar, mag je klagen hoor? Nee, maar ik klaag toch. Want het gaat wel hele wichtige zaken. En dan is 4 minuten heel kwad. En dan mag je alles introuwen. Van kabels, onder concessie. En dan neem het maar op, bereikbaarens. Dus dan is het goed dat je daar wat vaker over praten kan. Ik denk dat er inhoudelijk meerdere punten wie die uit het debat naar voren kwamen. En één ding vond ik mooi, dat we mijn persoonlijke insteek zet nou eens de mensen op in dit gebied wij. Het is net een Iepenloftmuseum. Is dat wat? Nou, in de brede zin wel. Ik geloof dat de meeste partijen er ook wel zijn insteken. We hadden nog wat discussie hoor met GroenLinks Partij van de Arbeid. Die woen op tij varen. Nou, dat is iets, dat vind ik een waanzinnig idee. Laten we daar eerst even zitten zien, want Kamerlid Chakor, die zou je er inderdaad wat over. Wat ik gewoon graag zou willen, is dat we gewoon een goede oplossing vinden voor de eilanden, maar ook voor onze prachtige natuur. En dan kan ik misschien nu klinken alsof ik emotioneel, maar ik ben ook emotioneel. Want ik vind dat we gewoon te weinig doen eraan. En ik hoor het ook hier, want u ziet hoeveel vragen ik krijg. En dat is ook terecht. Maar ik doe dit omdat het is niet 11:55, het is echt 11:55. De natuur die zit niet aan tafel. Dus er moet iemand voor opkomen en dat doe ik en dat blijf ik doen. Maar dan wel hand in hand met de mensen. Ja, Kamerlid van Partij van de Arbeid en GroenLinks. Waar kwam deze emotie waar je, Onno? Hast je een idee? Wat is haar punt correct? Nou, dat zij krijgt in het Tweede Kamerkamer, doe je er ik al een debat over het water. En toen had zij voorsteld van lid we Ameland auto-luwmaatje, liever Schiermondzegen. Dat Schiermondzegen wie het eerste watereiland dat zij doet, wel eens west hier, want ze bent het in Greens. En een Greensers dat die op stap gaat, dan gaat ze gauw naar Schiermondzegen. Nou, op het Ameland wie ze net blij, maar die blieb met die suggestie. Maar ik snap wel dat ze hier op een nijl begint. Want ja, van die vaartverbinding uit Ameland wordt er alle dagen baggeren. Dat kost miljoenen in het jaar. Dat is dus structureel werk. En zij stelt, er komt nou een onderzoek naar hoe die vaartverbinding naar het Ameland eruit schimmelt. Dat zij nou voorstelt, dit was onderzoekje, als je meesken oerzetten kennen, maar een lietsere boord, bij toch je niet minder diep stekt. Dus dan zo'n verbinding zodat betrouwbaarder wijze kennen. En dat je dan vrachtauto's en vracht en grote auto's, dat je die alleen nog op tijd doggen. Ja, ik vind dat vanuit het perspectief van PvdA GroenLinks, vind dat hier nog net zo gek. Goeie idee, Soeboer? Nee, ik vind het net zozeer een hele goede idee. Want ik vind je kan mensen net afhankelijk maken van de grillen van de natuur. Ik vind die bereikbaarheid, die moet gewoon betrouwbaar zijn. Het is de Libbens hier naar die eiland daar. En dat mag je gewoon goed regelen. En deze discussie begon mij. En ik wil net over mevrouw Chakor, want dat is een gewaardeerde collega van mij en zit er net bij. Dus dat maakt het even wat lastig. Maar iets heel negatiefs. Nee, helemaal net. Maar de discussie begon over dat er meer riegeljouwing komen moest. En ik vind dat er net meer riegeljouwing komen moet, omdat er een heel soort riegeljouwing is. En een van de effecten van die riegeljouwing is de manier waarop we nou baggeren. Is dat we ondiep baggeren mij en dat de baggerspecie vlak naast de vaargeul de deadline worden maat. En wat je dan dus krijgt, dat begrijp je wel, is dat die vaargeul voortdurend dichtslipt. Ja. Dan blow je inderdaad 12 uren daags baggeren. Ja, omdat het maar ondergang blijft. En dan is mijn vraag daarbij, is dat nou natuurvriendelijk? Of wat je zei, we misschien naar een kwattere vaargeul waar je gewoon bepaalde diepte en aanmetingen voor aanpraten, zodat het gewoon gegarandeerd is dat je oer kennen.
Ja, nou, dek je deze mij te technisch. Nou, het is sowieso technisch, maar waar ik helemaal niet van hou, is een soort van tegenstelling of vijandigheid tussen mensen of natuur. En het hoeft niet zo te zijn. En ik denk dat de eilanders het meest belang hebben bij een gezonde natuur. En samen met eilanders, wij als Friesen, dus ook de Groningers. En ik denk dat wij echt moeten kijken naar een manier waarbij de natuur zoveel mogelijk kunnen sparen. Misschien met een andere technische inslag. Maar ook uitgaan van wat de mensen op de eilanden nodig hebben. Want eilanden hebben, ook in Europees verband zie je dat vaker, eilanden hebben echt andere behoeften dan behoeftes aan het vasteland. En ik denk dat wij dat, wanneer wij regelgeving gaan uitrollen, dat wij dat heel vaak vergeten. Nou, ik ben maar de eens dat we net aan het instellen creëren mat. Alleen nog wat ik wil zien hadden organiseren is dat de mensen zelf, de inwoners van het gebied, de sluitpost winnen. En ik wil dat graag omdraaien. Die mensen mat voorop, die mat jet worden. Daarom gaan wij een motie inzinnen die zich breed oornamen om bijvoorbeeld bij de concessie inspraakrecht van de eilanden te hebben, zodat ze gewoon van tevoren, maar echt tijdens die concessie onja kennen wat zij vinden. Wat is er bij deze motie, Bart? Die is oornaam en die wordt altijd goed dus uit via het... als het goed de hak mij is. vregen. Nee, en de minister in dit geval die zei dat er hem uit via de sil. En de staatssecretaris. Dus als het goed is, dan wordt dat regelen in het programma van Eersken en ik tussen terug. Dus dat vind ik wichtig, dat die mensen op insteken. Daarom zeg ik het verschil. Maar de mensen wil je op inzetten, maar je kan je afvregen altijd wel nederig is dat er op Skielge en op het Ameland safvolle auto's en safvolle grutte auto's en safvolle four-wheel drives over het stroom crossen. Ja. Op dit moment winterlijst die vraag kun je stellen, maar die vraag laat ik het les beantwoord je door de mensen op het eiland zelf. En dat is eigenlijk, omdat dat de mensen zijn die op dat eiland leven. En dat is echt wat de minister zei had. En ik vind dat in essentie een goede houding. Dat hij zei, ik wil daar best met die eilanden nu praten, maar dan wil ik graag dat er breed draagvlak is. En dan wil ik het van hun jaren. Maar de discussie... Ik begrijp dat de mensen centraal willen stellen. Dat begrijp ik ook. En wij vinden dat allemaal. Wil je de mensen centraal stellen of de auto's van de mensen? Ja, want laten we ook niet vergeten, het Waddenzee is UNESCO werelderfgoed. En dat is om een reden. Wij willen dat beschermen. Dus wij moeten naar een balans waarin wij de waarde van de natuur in de Waddenzee en daaromheen beschermen. En ook het leefbaar houden voor de mensen. En ja, ik begrijp wel, iedereen wil de vrijheid hebben om met een grote auto misschien langs het strand te gaan. Maar is dat in het algemeen belang voor ons allemaal? Ja, maar het gaat mij net om die grote auto die door het stroom gaat. Het gaat mij over de bereikbaarheid van de eilanden. Mij de wettertaxi of mij de veertjensten. Het gaat mij er echt om. Ik vind die UNESCO-status hartstikke wichtig. Ik kom een heel soort in het waardgebied. Het mooiste gebied in de wereld, vind ik oprecht. Alleen we met die status net broeken en misbroeken om activiteiten van mensen die ter wijntje te gaan. En ik heb wel eens het idee dat het daarna oerhelt. En ik kijk in het debat zijn, het leakwicht in dit gebied is heel wichtig. Voordat het wist, helft het leakwicht uit balans en kende niks oors meer. Een kabel onder skier terug, ik neem maar even wat. Boarje, wat we modicus tjen ben, dus laat me dat echt duidelijk zeggen. Ben alle die dingen die dat leakwicht versturen kunnen. Nou, die kabel moet ik nog even noemen, hè? Want het plan van minister Sofie Hermans is om er een kabel naar Skiemans Delta te lezen, een stroomkabel, want ja, de eilanden moeten meer stroom krijgen. De plan is nou om die onder Skiemans Delta te lezen, maar er is ook een plan om het eerlijke richting Duitse grens in een varkeuil om te lezen. LTO, de boerenorganisatie en Natuurmomenten hebben al zorgen dat de minister de varkeuil onder die stroomkabel wat meer eerlijker. We hebben jou eigenlijk voor. Ja, in principe ben wij stap in. Zorg even altijd echt net ergens oorskennen. Ik had het echt in de minister zijn. Ik ga vragen hoe het is de nee van Duitsland. Want die had als het hem eerlijke brengt daar echt wat over te zeggen. Nou, dat schijnt een hele hudde nee te wezen, maar dat werd onderzocht. Maar ik had het nog nergens zwart op wit op papier. En dat heb ik dus vragen. Ik zei, is het zwart op wit? Het antwoord weer nee. Dus denk even naar Sjen. Dat we een van de dingen die ik neemt haar in het debat. Altijd echt net oorskennen. Vind ik echt dat de participatie komen moet. Er komen dan wie moeten op zee, die kabel komt te del, dan moet het gebied er echt van profiteren kennen. Dus dan moet de mensen echt, bijvoorbeeld dorpen met coöperaties, maar in ieder geval ken ik via de provincie. Dat zij de provincie direct geld voor krijgen. Dat zij daar dus participatie en compensatie. En dan als derde punt, dus punt 1, leren we net daar. Zorg even dat het echt net ergens oorskeert. Punt 2, als het echt maat, dan die compensatie, participatie. En dan try je liever 1 dan 2. Want het is echt nog een mogelijkheid dat er en
onder ski was echter komt. En dat er ook nog een eerstelijke tunnelvariant komt. Beide? Is een mogelijkheid. Okay. En dan zeg ik dus, zorg dat het echt bij Ian blijven kan. Nou kijk, ik denk dat wij ook vanuit de opgave en wat wij willen bereiken moeten denken. Hè? En wij willen allemaal groene, duurzame, goedkope, veilige energie. En niet afhankelijk zijn van autocraten zoals Putin. Dat betekent dat wij moeten investeren in dit geval, windparken aan zee. Zeker als partijen die niet op land willen. Zeker, en die willen wij net op loon. Nee, dat weet ik wel. Maar die moeten ergens komen. Ja. Nou, dan moet je het rekensommetje gaan maken van... oké, wat willen we? Hoe kunnen we dit op de meest natuurvriendelijke manier bereiken? Wij zijn op zich voor echt het onderzoeken, verkennen van de optie via Duitsland. Een stukje Duitse waters. En wat ik ook vind, is dat in dat geval moet je goede gesprekken hebben, niet eenmalig, maar aan de lopende band met Duitsland, maar ook met de Denen, hè, die ook een stukje Waddenzee hebben. En dat gebeurt volgens mij... Denemarken met volle verder, maar windenergie op zee, maar dus waarom pakken we niet op green energie? Ja, en waarom pakken we er niet veel internationaler? En daar is mijn oproep ook aan het kabinet. Ga maar voortdurend in gesprek met de internationale partners en de andere Europese landen. Want als je de relatie opbouwt, als je elkaar leert te vertrouwen, dan is mijn ervaring, ook in het Europees Parlement, ook in Brussel, dat dan veel vlotter gaat. We zijn al aan het eind. Het flint dan toch wel even bij zo'n boer, hè? Ja, als je naar je zin had, dan get de tier eraf. Ga je je goed vermakken? Altijd. Je wil wel werks komen? Zeker. Dus als we eens een keer in je opbellen, maar we bellen. Dan bel je mij maar. Dan kom ik wel weer op draven. Zeker als het door het water en een onderweers gaat, dan kom ik. Nou, dan kun je de volgende keer oren. Dan weet ik dat ik kom. Nee, graag. Ik zet ook daarbij. Dat weet ik al. Hoe ziet je weekend eruit? Hoe ziet mijn weekend eruit? Morgen moeten wij even te condoleren en maar de band oefenen. Oh. En snijden we ook eigenlijk maar broeken om gewoon een dag thuis te wezen bij mijn huishouding. En daar heb ik eigenlijk wel heel bot zin in. Nou, dat kan je me goed voorstellen. Onno? Morgen jongste dochter verhuizen. Oh, ben het daar? Naar Grace. Van een tijdelijke kamer naar een nieuwe kamer die het hopelijk wat minder tijdelijk is. Kunnen wij dit goed? De dochter van Onno naar Grace? Nou ja, Onno gaat door zijn eigen dochter zoeken succes willen. De dochter is volwassen. Ja, nee, flauw grapje. Raquel, hoe zit je weekend eruit? Morgen verdrietig, crematie en de rest van het weekend rustig en zondagavond weer naar Straatsburg toe. Oké, ik wens je die soort sterkte morgen bij de crematie inderdaad. En bedankt voor je komst. Raquel Garcia, Hermide van der Wallen, Onno Valkenaar en Antje Alle Soeboeren. Tot de volgende keer. En de volgende week ben we natuurlijk weer mijn nieuwe Frieske Weekend. Hoi!